rood. Je scoort aan Foy. De Belgische patatkes zijn gebakken en we liggen eerste uit. Ik heb er zeker zin in. Dit is natuurlijk waar we al een jaar lang naar uitkijken. Nu mag het eindelijk mag het echt beginnen. Soarteam Twente is een team van 19 studenten van de Saxion Hogeschool en de Universiteit Twente. We bouwen een zonneauto waarmee we in Australië 3000 kilometer rijden dwars door de woestijn. Maar dit doen we natuurlijk niet alleen. Dit doen we samen met een heel groot partnernetwerk van meer dan 170 partners. We hebben afgelopen editie best wel veel teambuilding gedaan. Je komt namelijk als team net met allemaal nieuwe mensen bij elkaar en dat is best wel intensief omdat je heel erg hard met elkaar moet gaan samenwerken. Het is best wel belangrijk dat je elkaar daarbij goed gaat leren kennen. Maar ik denk dat de meest bijzondere teambuilding wel de European Solar Challenge was. We waren toen net 3 weken met het team bij elkaar. Dus we kenden elkaar eigenlijk nog helemaal niet zo goed. En toen moesten we al met onze zonneauto over een circuit een race gaan rijden. Ja, het leukste verhaal daarin vind ik zelf dat we ook in tenten moesten slapen. En we hadden een tent geleend, alleen daarvan miste de zijkanten van de tent. Dus ja, dan moet je in één keer gaan bedenken van hoe gaan we dit oplossen. Uiteindelijk hebben we grondzijde langs de tenten gehangen om ervoor te zorgen dat we toch een beetje beschut konden slapen. Nou ja, dat zijn gewoon wel hele leuke dingen en daardoor leer je gewoon je teamgenoten heel erg goed kennen. We rijden dan met de Redshift 24 uur race in het circuit Zolder, waar dan de bedoeling is om zoveel mogelijk rondjes te rijden. Nou, eigenlijk zijn we vrij goed begonnen. Guido begon vanaf plek 4, dus hij moest rennen naar de auto toe. En snel erin zitten, maar dat ging eigenlijk allemaal vrij soepel en vlot, daar hadden we niet echt problemen mee. Toen heeft hij een uurtje lekker kunnen rijden. Nou, na een uurtje hadden we onze eerste coureurswissel. Daar hebben we met een team zijn we erbij gaan staan en hebben we met z'n allen ervoor gezorgd dat dat gewoon allemaal vrij soepel ging. En daar hebben we gewoon goed op geoefend. Het moet binnen 5 minuten en na 2-3 minuutjes waren we eigenlijk al klaar. We zitten nu in het 10e raceuur. We werden rond 9 uur vanavond gebeld door de coureur via de porto dat er iets mis was in de auto. Toen zijn we 10 minuten later zijn we begonnen met een controle. We hebben niks kunnen vinden en alles werkt nu weer naar behoren. We zitten nu in het laatste uur van de wedstrijd. We staan echt te popelen met z'n allen wie er nu als eerst over de finish gaat komen en wie straks de beker in zijn handen heeft. 5, 4, 3, 2, 1. Redshift number 21. We are just a team for like 3 weeks and yeah, this is amazing. So I just wanted to say, Soarteam Twente, the team to be in. De eerste paar dagen in Australië waren heel erg wennen. Ik kwam als eerste aan, samen met 2 anderen. Om de eerste voorbereiding in het hostel en op de universiteit daar te treffen. Nou ja, vrij snel breidde het team zich uit naar 19 mensen, van ons eigen team hier. En uiteindelijk waren we dan met 39 man een week voordat de race begon. Ja, dat brengt heel veel uitdagingen met zich mee. Bijvoorbeeld, nou ja, je moet toch wel koken voor 39 man, er moet voor 39 man gewassen worden. Dus ja, daar komt ook een hele logistieke operatie bij kijken.
Ik ben de was uit de wasmachines aan het halen. We zijn voor het hele team de was aan het doen. En dat is, zoals je al een beetje kan zien, gigantisch veel. Dus deze lading is net klaar. En er zijn beperkt wasmachines, want we hebben in totaal echt wel 8 wasmachines, 8 ladingen vol hebben we nodig. Dus ja, dat duurt gewoon even voordat je daar klaar mee bent. Dus we hebben net een lading klaar en deze lading gaat er nu in en dan loopt hij weer. Why the World Solar Challenge? Because it's a great adventure. We zijn dit jaar gekozen voor een nieuw type veiligere accucel in onze auto. En dat vereist eigenlijk dat we ons hele elektrische systeem opnieuw gingen bekijken en alles opnieuw gingen ontwikkelen. En daar zorgden we nog een paar discussiepunten met de organisatie over hoe het nou gerekend moest worden en wat nou goedgekeurd werd. Ja, het waren 3 hele spannende dagen hier bij de scrutineering, maar we zijn, na 3 dagen zijn we er doorheen gekomen en hebben we allemaal groene stickertjes in ons boekje gekregen. Dus Red E is technisch goedgekeurd voor de race. Het was wel even spannend omdat we best wel wat nieuwe systemen hebben, maar de organisatie heeft het best wel goed geregeld hier. Alles ging elke keer in goed professioneel overleg en daardoor hebben we nu dus uiteindelijk ons boekje vol. Ja, ik ben zeker heel erg blij dat we de scrutineering hebben gehaald. Het is wel altijd een mooi moment voor het hele team dat we daadwerkelijk de weg op gaan mogen. Particularly, we're seeing electric cars coming more popular, but people were worried about the range and stuff like that. So the cruiser class cars, we're looking at 1,000 kilometers. And the Challenger class cars, they're chasing the ultimate efficiency. And there's this really cute little car from Netherlands called Red E. That is probably the world's most efficient electric car on the face of the planet these days. It's going to be fantastic to see how that goes. Dat was leuk. Nu niet meer. En dit is met geluid, hè, deze kamer. Na de statische scrutinering mochten we door naar het volgende onderdeel van de scrutinering, de dynamische scrutinering. Deze bestaat uit de kwalificatie, een slalom en een remtest. Het is natuurlijk wel een spannend moment, zeker omdat we weten dat in 2017 de kwalificatie niet even soepel ging. Dus ja, ik heb wel wat gezonde spanning, maar ik heb wel vertrouwen in Evert dat hij weet wat hij moet gaan doen. En we gaan zien wat voor tijd eruit gaat rollen. Ja, echt heel goed. We hebben geoefend de afgelopen dagen en dat ging al heel goed. En net toen we het echt moesten doen, ging het eigenlijk nog veel beter dan verwacht.
Dus ik ben heel erg blij met de tijd die we gehaald hebben. Het resultaat is dat we morgen als 5e mogen starten. Met een tijd die ik net heb gereden van 2,06 minuten. Nee, dat we niet eerst zijn geworden, dat was wat te verwachten. Wij hebben een auto gebouwd die op efficiëntie rijdt en niet per se op echt vermogen. Dus nee, daar gaan we ook niet voor. Morgen start nummer 1 om een bepaalde tijd. En de volgende auto start steeds een half minuut later. Dus het maakt niet heel veel uit hoeveel die nou hier echt eindigt. Red E is de kleinste zonneauto die we ooit gemaakt hebben en dat gaat natuurlijk niet zomaar. Daar gaat een heel proces aan vooraf. We beginnen met de reglementen van de organisatie. Daarin staat het maximale toegestane gewicht van de accu of het maximale zonneoppervlakte van de zonnecellen. Daarnaast stellen we ook eigen eisen op, zoals de lengte van de coureur, de scharnierhoek van het paneel of de veiligheid van de coureur. Daar vandaan worden prototypes gemaakt die worden omgezet in concepten. Deze concepten worden uitgewerkt voor een mock-up auto, dat is een testauto. Daarmee testen we de elektronische en de mechanische systemen van de auto. Tegelijkertijd wordt gestart met de productie van de echte zonneauto, zowel de structurele delen als de shell. Dit gebeurt op verschillende locaties, zoals het kantoor hier in Enschede of de productielocaties van het NLR en Fokker. In Hoogeveen bij Fokker wordt de auto totaal geassembleerd, waarna die wordt gespoten. Dan worden de ophanging en de elektrische systemen ingebouwd in de auto en is de auto klaar voor de presentatie. Dit jaar voor een gaaspaneel gekozen in plaats van voor een siliciumzonnepaneel. Deze keuze is gemaakt omdat een gaaspaneel veel efficiënter is dan een siliciumpaneel. En volgens de reglementen mag je minder oppervlakte van dit paneel door de efficiëntie. En daardoor kon onze auto een stuk kleiner worden, wat hem veel aerodynamischer maakt. De keuze van het gaaszonnepaneel had onder andere een groter gevoel voor mij en Jasper als externe betrekkingen. Zo moesten wij samen 40% meer aan inkomsten genereren en moesten wij tegelijkertijd besparen op onze uitgaven. We zijn hier vandaag bijeen om onze mock-up te laten zien aan alle partners die hebben meegeholpen aan ons project. Die hebben allemaal onderdelen aangeleverd in de afgelopen maanden. En daar hebben wij een testauto van gebouwd. En die testauto laten wij vandaag zien. Dan rijden we een rondje mee en geven wij ook partners een kans om zelf een klein rondje erin te mogen rijden. Mijn aandeel bij deze mock-up is dat ik verantwoordelijk ben geweest voor de wielophanging, het remsysteem en het stuursysteem. Ook heb ik samen met Jan, dat is de andere mechanicus, het frame gebouwd. En daar hebben wij dus al onze componenten opgezet. Daar hebben wij in de afgelopen weken de testen mee gedaan. Hebben we gewoon gekeken hoe hard kan onze auto, kan die de benodigde stuuruitslag halen, dus kan die de bocht halen. Niet dat die straks ergens aan de zijkant stilstaat. Ook hebben we de remsystemen getest en gekeken of onze auto veilig over de weg kan. Het mooie in de productiefase is dat je eindelijk resultaat ziet van het werk dat je maanden op de computer hebt gedaan. Dus dat werkt erg belonend om dan na dagen de auto klaar te openen en te zien dat daar de auto naar uit komt rollen. Bij de productiebedrijven waren de medewerkers ook erg behulpzaam. Zij vonden het erg leuk om te zien hoe wij als team studenten zo fanatiek dag en nacht aan de auto aan het werken waren om die zo snel mogelijk klaar te krijgen. Dus ze hielpen ons ook heel erg met het produceren en met het vervoer van en naar de autoclave. En dit vonden ze allemaal geen probleem op te doen. Dus dat was wel heel erg fijn. Ik ben hier de eerste coureur die vandaag gaat rijden, dus ik stap zo meteen de auto in als we echt over de start gaan rijden.
En ik zal de eerste 321 kilometer volgens mij ga ik rijden naar de eerste controlestop toe. Ik heb me hier voorbereid door gewoon veel te sporten de afgelopen tijd. Dus veel hardlopen en ook in Australië veel hard gelopen in het warme weer om te wennen aan de hitte in de auto. En verder ook gewoon veel kilometers gereden in onze auto om te kijken hoe die reageert als er wind is of als het net iets sneller gaat. Dus nog 5 dagen en dan zullen we zien of we inderdaad de beste auto hebben gemaakt. De race, oftewel de Bridgestone World Solar Challenge, is een race van 5 dagen door de Outback van Australië. We rijden van Darwin helemaal in het noorden naar Adelaide helemaal in het zuiden van Australië. En dat is een afstand van meer dan 3000 kilometer. Onderweg hebben we 9 verplichte stops waar we een half uurtje moeten wachten. Wat betekent dat we onze auto, die volledig op zonne-energie rijdt, kunnen bijladen. Een belangrijk onderdeel van de race zijn de controlstops. Wij moeten 9 keer verplicht stoppen van de organisatie tijdens de race. Dat duurt een half uur. Nou, op een gegeven moment komt de zonneauto dan aanrijden. Nou, dan wijs ik hem naar de goede plek. Het moet allemaal zo snel en efficiënt mogelijk, want we willen geen energie verliezen. Nou, vervolgens coach ik de coureur uit de auto. Nou, vervolgens stapt hij zo snel mogelijk uit. Dit gebeurde altijd onder een minuut. Rennen we naar de knop toe en starten de tijd. Op dat moment is het eigenlijk stil bij de controlstop, want je kan niks meer doen. Het is super spannend, want je kan alleen maar kijken naar je auto voor een half uur lang. En dan na een half uur tijd staat de coureur weer klaar naast de auto. Ga ik hem weer coachen, stapt hij in zo snel mogelijk en leid ik hem de controlstop af. En dan is de auto weer voor de DMU en gaan we op naar de volgende controlstop. Alles erin, alles erin. Kom op, stoeltje bestellen. Is niet nodig, waarschijnlijk binnen het weer gezeten. Alles erin. Alles erin, alles erin. Alles erin, instappen, paneel doen. Paneel dicht, yes. Paneel dicht, paneel dicht. Paneel dicht, vergrendeling erop. Paneel dicht, vergrendeling erop. Vergrendeling erop. Vergrendeling erop. We hebben eerst 3 teams ingehaald nog binnen de stad. Dus daar was de weg gewoon 2 baans en zat ik voornamelijk te letten op mijn afstand tot de escorts, de auto voor de zonneauto en niet echt op de mensen die we in aan het halen waren. Later hebben we nog wel Agoria, een team uit België, ingehaald en dat was echt wel op de snelweg, dus dat was wel met ruim 100 km per uur. Dus dat was wel even spannend, want er kwam ook net roadtrain van de andere kant. Dus ik zat lekker gesandwiched tussen 2 auto's. Maar dat is allemaal goed gegaan en we staan hier als eerste bij de controlstop. Ja, supergoed. In het begin wel een beetje last gehad van wat wind, maar eigenlijk de auto best wel goed onder controle gehouden. En ik had eigenlijk nog wel een uur doorgekupt, maar we moesten hier al stoppen bij een controlstop. Maar ging heel goed. We kwamen tijdens de race een paar roadtrains tegen, 4 in totaal achter elkaar. Het was wel even eng om ze te zien aankomen, daadwerkelijk. Maar toen ze er eenmaal waren, was het eigenlijk helemaal niet zo heel erg spannend en wist ik de auto goed op de weg te houden.
gefeliciteerd. Ja, goed. Ik vond van tevoren wel spannend, want dit was de langste rit die ik nu toe had gedaan. We hebben echt meer dan 3 uur gereden. En het was ook best wel warm. Maar eigenlijk viel het allemaal best wel mee. Het was wel warm in de auto. En op een gegeven moment hebben we ietsje langzamer gereden. En dan merk je echt dat de hitte oploopt. Maar buiten dat, ik kwam eigenlijk best wel fris uit de auto. Ze waren bij de controlestop hier helemaal verbaasd over hoe vrolijk ik eigenlijk nog was. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat de omgeving hier best wel saai was. Dus ik heb wel een beetje om me heen gekeken, maar het was niet zo heel veel aan. Volgens mij komen er nog mooiere stukken aan later. Voor de race zijn eigenlijk deze 2 dagen gewoon al perfect. Echt hele droge atmosferische lucht hebben, waar gewoon eigenlijk geen enkele verstoring van het zonlicht de auto bereikt. 30 seconden! Oh, oké, kom op heren, alles erin. Alles erin en stoeltjes stellen. Alles erin en stoeltjes stellen. Alles erin en stoeltjes stellen. Stoeltjes stellen en alles erin. Yes, oké, paneel dicht, paneelvergrendeling erop. Vergrendeling erop, tot en vast met je lader aan. You're the night sky trying to make me see your stars, but the dark gets lonely. Now I see violet, I can feel. We zitten op 2 uurtjes van onze kamplocatie. We zijn nu nog een half uur aan het wachten, want we zijn net op de controlstop aangekomen. Maar we staan nog steeds eerste, dus dat gaat goed. Delft is vanochtend op ons afkomen rijden, maar die afstand is niet veranderd nu. Dus we gaan ze straks zien binnenkomen, maar we staan nog steeds ver eerste. De DMU gaat goed, iedereen is lekker relaxed en alles gaat volgens plan. Dus niks geks gezien en de auto reageert zoals die zou moeten doen. Dus ja, het gaat allemaal volgens plan. We zijn hier aangekomen op onze tweede kamplocatie. Na een hele spannende racedag. We staan nu iets voor Alice Springs en we zijn hier bezig met het kamp opbouwen en onze auto bijladen. Die staat nu nog mooi in het zonnetje, dus dan kunnen we hopelijk morgen met nog meer energie vertrekken tijdens deze spannende race. We zijn nu vandaag bij de DNW, de Duits-Nederlandse windtunnel, bij het NLR, het terrein daarvan, in Marknesse. En we stoppen daar onze auto, onze zonneauto, in hun windtunnel. Om te testen hoe goed onze zonneauto nou echt is. Tijdens de ontwerpfase van ons project hebben wij de auto met heel veel simulaties doorgerekend. En dan ga je met de computer bekijken hoeveel weerstand, hoeveel luchtweerstand jij verwacht dat de auto heeft. Maar simulaties hebben best wel een beperking met hoe precies ze zijn. Want de simulaties zijn best wel goed, maar het is gewoon niet exact de werkelijkheid die je hebt. En daarom wil je heel graag in het echt gecontroleerd testen hoe groot de weerstand van je auto is. Je gaat met de hele auto de windtunnel in. Ja, dat is sowieso ontzettend gaaf. Het levert ook heel gave beelden op. En het is voor ons als aerodynamica een heel bijzonder moment. Omdat wij nu eigenlijk eindelijk een keer kunnen zien dus hoe goed onze auto echt is. Hoe goed de auto, waar wij zoveel maanden aan gewerkt hebben, bloed, zweet en tranen om alles zo perfect glad mogelijk te krijgen of het echt gelukt is. Het gaat hartstikke goed. Eigenlijk komen alle resultaten overeen met wat we hebben verwacht. Het is zelfs waarschijnlijk iets beter dan we hoopten. Dus wij zijn heel erg enthousiast. Die windtunneltesten waren vooral om te kijken of de modellen die onze aerodynamici gebruiken, of die ook daadwerkelijk klopten met, op grote schaal met onze zonneauto Red E.
Daarna hebben we nog een aantal andere testen gedaan om onze auto, zoals we het noemen, te parametriseren. Dus om te kijken wat de uitgaven en wat de inkomsten zijn van onze zonneauto. Dat hebben we gedaan op de kombaan in Lelystad en op het vliegveld daarnaast, op de nieuwe taxibaan. En daar hebben we testen gedaan om te kijken wat de uitgaven waren, dus hoeveel vermogen je nodig hebt om op een bepaalde snelheid te rijden. En hebben we ook het zonnepaneel voor het eerst getest om te kijken van hoeveel vermogen we binnen kunnen halen bij een bepaalde zon. En dat zijn eigenlijk de twee belangrijkste inputs voor strategie. Dus dat we weten hoeveel geven we uit, hoeveel halen we binnen en netto blijft er dan over hoeveel in de accu zit. En het doel van strategie was dan om uiteindelijk van de volle accu in het begin helemaal naar een lege accu op het eind te komen. En daar zijn die parametrisatie, dus onder andere het windtunneltesten en de testen op de kombaan en het vliegveld en de testen met het paneel ontzettend belangrijk voor. En daarbij hebben we ook veel weerdata gebruikt om te kijken wat doet de wind, wat doet de zon, zodat we dat zo goed mogelijk voor de race kunnen voorspellen en daar op elk moment tijdens de race onze strategie op konden aanpassen. Why you had to hide away for so long? Where did we go wrong? Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Ja, we hebben vandaag de eerste dag van de Twentse World Solar Challenge gedaan. En we zien een team dat hard aan het groeien is. Vanmorgen nog dingen die stroef gingen, die gaan langzaam beter. En morgen hebben we nog een dag om te zorgen dat er straks echt een raceklaar team staat. Op een gegeven moment ging het heel erg hard regenen. En toen werd het te gevaarlijk om met de echte zonneauto te rijden. Toen zijn we geswitcht naar een gewone auto. En dat is natuurlijk jammer, maar we hebben nog heel veel andere protocollen wel kunnen oefenen. En het team heeft dat gewoon flexibel opgepakt. Hiervoor was ik teamleider en ik ga straks tijdens de race raceleider zijn. En dat klinkt misschien hetzelfde, maar eigenlijk is het heel erg anders. Want als teamleider ben ik vooral bezig met hoe het gaat met iedereen en hoe het project verloopt. En als raceleider ben ik straks verantwoordelijk voor alle beslissingen die tijdens de race gemaakt worden. Dus als de auto rijdt, ben ik degene die contact heeft met de coureur, die zegt hoe hard we gaan rijden, in samenspraak met de stratege uiteraard. Een van de eerste dingen die we hadden was een lekke band. En dat ging eigenlijk best wel soepel. Het is natuurlijk wel even wennen ook voor de serviceauto. Waar moeten ze precies staan? Hoe werkt het allemaal? En daarna hebben we een aantal keer inhaalscenario's geoefend. Want Michigan werd gesimuleerd en die heeft ons een paar keer ingehaald. Wij hebben hun een paar keer ingehaald. En dat is vooral even wennen, omdat je dan ineens met 3 communicatiekanalen tegelijk zit. En je moet met alles en iedereen voor zorgen dat dat veilig vooral gebeurt. Tijdens de productie was ik electrical engineer, elektrotechnicus en mijn taak was dan om de batterij te verzorgen. En nu is dat gewoon overgegaan op coureur dus. Dat betekent dat ik wel met mijn eigen ontwikkelde onderdelen in de auto mag gaan rijden. Dat is erg mooi. Nou, ik was net even de observer. Dat betekent dat ik het is toch een goed
uurtje heb mee mogen rijden met het team. Kijken hoe het allemaal ging. En natuurlijk krijg ik elke keer stroopwafels gevoerd. Dat hebben ze goed begrepen van de andere jaren, dat je de observer tevreden moet houden. Dus ik heb daar gewoon even gekeken en je doet eigenlijk niet zo heel veel. Ik ben Elise Morskieft, ik ben de moeder van Mariska Bos. Zij zit in het aerodynamica-team van Solar Team Twente. Zelf ben ik ook op een gegeven moment meer betrokken geraakt bij het Solar-team. Want toen Mariska thuis kwam met de verhalen van waar ze allemaal mee bezig waren en wat ze aan het doen waren. Toen merkte ik zit zelf ook in de techniek. Ik heb een elektrotechnische achtergrond. En een van mijn rollen op het werk is het risicoanalyse. Is een ontwerp heel erg fout-ongevoelig maken. Dat als er wat misgaat, dat dan effecten niet zo groot zijn. Nou, ik zag dat ze daar hier gewoon werkelijk geen ervaring mee hadden. En toen hebben we vanuit het werk, mijn collega en ik hebben hier een training gegeven. En daarna heb ik het team van elektrotechniek verder kunnen begeleiden in risicoanalyse van het hele ontwerp. Ja, en dat is gewoon ontzettend leuk. Je werkt met een ontzettend enthousiast en gedreven groep techneuten die zulke sponsen zijn van kennis opzuigen en die zie je zo snel schakelen en zo snel nieuwe dingen oppikken. Ja, nou ja, moet je kijken wat ze dan neerzetten. Dat was heel leuk om van zo dichtbij mee te maken. Nou ja, en als kers op de taart zijn we natuurlijk mee geweest naar Australië om jullie daar te supporteren. En wij niet alleen, maar ik denk dat we wel met 30 mensen aan de finish stonden jullie op te wachten. En iemand had geregeld dat we allemaal deze supportershirts hadden. En ja, het was een geweldige ervaring. Ik kreeg nog kippenvel als ik eraan denk. Ja, was leuk. Als je als escort de stad in rijdt, dan kijk je vooral alle zijwegen goed in, al het verkeer wat er aankomt, alle voetgangers die er lopen, ook zebrapaden die er liggen. Dus om te zien of de zonneauto er veilig door kan, dat we geen onveilige situaties creëren, dat is eigenlijk het belangrijkste. Verder kijk je vooruit naar stoplichten en wegwerkzaamheden, zodat de auto heel lang heeft om uit te rollen, de zonneauto, zodat hij eigenlijk niet hoeft stil te komen te staan. Maar ja, als het stoplicht te lang op rood staat, dan kom je daar eigenlijk niet echt aan. Dus dan moet je wel doorgeven dat je moet stoppen. Drink or one more Bacardi, one more dance at this after party. We still going strong. 5 minuten! Speed so fast like a Ferrari. We get wilder like on safari. We still going strong. And all of these good things, good things, good things. All we need, good things, good things, good things. Wind, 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 wind.
we reden behoorlijk hard, volgens strategie, want we hadden wind mee. Dus we konden aardig hard rijden zonder al te veel uit te geven. En op een gegeven moment zagen we de hele lucht helemaal dicht trekken, het steeds donkerder worden. Allemaal stofpluimen overal langs de kant van de weg. En toen reden we daarin en nou ja, toen zag ik de hele zonneauto niet meer. Ik zag alleen nog 3 stipjes van de remlichten, zeg maar. Op dat moment zijn we langs de kant van de weg gaan staan om te checken of alles goed is met de zonnewagen, of de coureur oké was. Maar daarna zijn we langzaam doorgereden. Dus we hebben geprobeerd om nog wel volgens strategie te rijden tussen de zandstormen. Maar in de zandstormen hebben we gewoon op inzicht van de coureur 20 of 30 km per uur gereden. Omdat het gewoon ontzettend gevaarlijk is om daar hard doorheen te rijden. Het is goed niet. Ja, jongen. Vlaggen! Op de kop! Surf erbij, roepen ze! Vlak na vertrek vanochtend van de kamplocatie zijn we door een harde windvlaag in de berm beland. De coureur heeft daarna 180 graden gespind en is over de kop geslagen. Gelukkig is hij ongedeerd en veilig uit de auto gestapt. En dat is op dit moment ook echt het belangrijkste wat voor ons telt als team. We zijn ontzettend geschrokken, maar we zijn heel blij dat we hier nu nog met z'n allen veilig staan. En zo'n incident brengt de race dan wel in een bepaald perspectief. Op het moment van de crash zelf ging net als de crash heel snel. Ik kreeg een windvlaag van de zijkant van de auto en die zorgde er eigenlijk voor dat ik naast de weg kwam te rijden en daar in het grind. Toen had ik al veel minder grip en terwijl ik hem terug probeerde te sturen op de weg kwam er nog een windvlaag aan en die zorgde ervoor dat ik echt helemaal van de weg raakte. En op dat moment had ik zo weinig grip meer dat ik ook het niet meer kon redden. Toen was het echt heel snel voorbij. Het eerste wat ik heb geroepen toen de crash gebeurde was dat ik oké was. Ik hoorde van een afstandje dat er mensen aankwamen. Het was op dat moment voor mij niet mogelijk om zelf uit de auto te komen, want ik lag ook op de kop. En ik hoorde dus al van een afstandje mensen roepen van hoe het ging. Want die konden natuurlijk ook niet zien hoe ik in die auto zat. Wel was het achteraf heel fijn van hoe het team het heeft opgevangen. En natuurlijk was iedereen er kapot van dat zoiets gebeurt. Maar ik denk dat we met z'n allen het wel heel goed hebben aangepakt. En dat is ook wel iets om weer trots op terug te kijken.
Kenmerkend voor ons team is onze humor. Dit zag je bijvoorbeeld terug toen onze technische teamleden pleisters op de laatste schaafwonden van Red I plakten. Ja, dit is een bepaalde manier zoals wij problemen en situaties aanvangen en dat vind ik zelf heel erg prettig werken. Op die manier heerst er ook een bepaalde rust in het team, dat alles mag, alles kan en het wordt met een positieve manier altijd opgelost. We zijn hier nu in Adelaide bij de finish, om precies te zijn bij de fontein. En we zijn zojuist rijdend met Red I over de finish gekomen. Het voelt natuurlijk wel een beetje dubbel, omdat we niet officieel geëindigd zijn. Maar toch was het wel echt een heel goed gevoel om nog rijdend over de finish te komen. Dit betekent ook dat het voor nu het einde van ons avontuur hier is. Maar ik wil natuurlijk graag alle partners en iedereen die ons heeft ondersteund gedurende het afgelopen jaar ontzettend hard bedanken. Want zonder jullie was het allemaal niet gelukt en hadden wij niet hier nu bij deze fontein gestaan. Dus dankjewel daarvoor. Hetgeen wat mij het beste is bijgebleven is de kwalificatie. Toen we mede dankzij mijn motor een hele snelle tijd hadden ingezet. Het voor de eerste keer rijden op de kombaan met hoge snelheid was heel vet om te zien. Voor mij was het mooiste moment de start van de race, toen ik het raceconvooi Darwin uit mocht leiden. Dag 2 tijdens de race en dat ik toen een koud blikje cola in mijn handen gedrukt kreeg. En lekker genoten heb van het zonnetje en onze mooie auto. We are ready!